Dus. Oh, met mijn bekken. Ton! Hoog! Tuurlijk! Uit! Oh, Lijn! Uit! oh wat jammer, Ton. 20 meter, jammer. Jammer. Mensen krijgen toch geld als ze ons spelen. Orde! Ton! 20 meter, recht naar gewoon. Is goed! Even rechts dan, nee. Kijk eens, kijk eens! Gaat uit! 6 is. Absoluut. Je weet het niet. Tiebreak. 1 keer. Max met 1 keer. Jullie maken het verdomd spannend, joh. Een tiebreak.